अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमस्ते गुरुदेवाय सर्वसिद्धिप्रदायिने सर्वमङ्गलरूपाय सर्वानन्दविदायिने श्रीकृष्णलीला अतनसुदक्षम् औदर्यमाधुर्य गुणेशयुक्तं वरं वरेण्यं पुरुषं महान्तं नारायणं तं शिरसा नमामि। ॐ गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरुवे नमः। तस्मै श्रीगुरुवे नमः। Hare Krishna, Ram Ram, van harte welkom. Vandaag is Ramayana aan de beurt. We hebben de Ramayans, die zijn vertaald door toegewijden. Er is een bepaald argument dat de Ramayana niet Satya is. Ramayana heeft niks van de Vedas. Ramayana is niet de absolute waarheid en Ram is ook niet Bhagavan. Nou, lieve mensen, dan kan je dat alvast even noteren. Als jij over Ramayana wil weten, dan moet je eerst kijken wie is Valmiki Rishi, wie is Tulsidas. Valmiki Rishi heeft de Ramayana gemanifesteerd voordat Ramchandra op aarde was verschenen. En deze heeft hij toen later aan de twee zonen van Ramchandra geleerd. Dus Love en Kush hebben de Ramayana geleerd van Valmiki Rishi. Dat is één. En zoals ik voorheen heb uitgelegd, ieder kalpa komt er duizenden Satyug, Treta, Dwapar, Kalyug en Ramchandra komt één keer in deze kalpa van Brahmaji. Zijn dag, één dag van Brahma komt Ramchandra en Krishna. Zo, verder moeten we ook het dialoog tussen Parvati en Shivji luisteren. Wat vertelt Shivji en welke vraag stelt Parvati? En dan, om de juiste volgorde, we moeten ook ons tot raad geven bij Kakbhusundi. Kakbhusundi is een kraai. Waarom is deze kraai heilig geworden? Van wie heeft hij deze kennis gekregen over Ramayana of Ramchandra? Waarom is Garud in dilemma gekomen? Te denken zoals anderen miljoenen en miljarden nog steeds denken, dat Ram geen Bhagavan is. Dat was het dilemma van Garud. Verder moeten we ook het dialoog tussen Yajnavalkya Rishi en Bhardwaja luisteren. En we moeten ook zeker Hanumanji volgen, want Hanumanji is onze guru. Hanumanji is niemand anders dan Shiv Bhagavan. Hij heeft deze vorm aangenomen om Ramchandra op aarde te dienen en te helpen. Want als Shiv in persoon kan hij Ramji niet dienen. Dus hij probeert dan in de vorm van Hanumanji dat te doen. Hanuman leert ons hoe we Dasya Bhav moeten ontwikkelen, dienaarschap, hoe we Sri Ram moeten dienen. En hij leert ons ook dat Siya Ram Mai Jagat Jani. Ik heb gerealiseerd dat Sita Ram overal aanwezig is. Buiten, dus in levende wezens, binnen in de hart als Paramatma. Maar hij heeft ook bewezen dat zuivere toegewijden kunnen Sitaram in hun hart laten verblijven. En dan heeft hij ook zijn hart gescheurd om te laten zien van Ram en Sita is eeuwig in zijn hart. Zo heeft Tulsidas Ramayana ook hetzelfde verkondigd. Tulsi Ramcharitmanas is niks anders dan het hart van Shivji. Want Shivji
draagt het verhaal van Sri Hari dag en nacht in zijn hart. En daarom vertelt hij Harikatha. Maar natuurlijk komen andere mensen bij Shivji en dan geeft hij andere lering. Dat ze moeten yoga doen, dat ze moeten Patanjali yoga gaan voeren. Jaimini Rishi is daar bij hem geweest en zoveel andere rishis gekomen, maar niet voor bhakti. Maar ze willen Sankhya filosofie bijvoorbeeld, Shivji geeft ze ook. Zo, als wij willen Hanumanji volgen, dan kunnen we Ram, Sita beter begrijpen. En dan hebben wij ook Brahmaji en Vasishtha Rishi. Vasishtha Rishi kreeg opdracht van Brahmaji om als Purohit te gaan werken in de Raghukul dynastie. Maar Vasishtha Rishi die zei, ik ben niet van bewust om daar te gaan werken. Of ik wil daar niet gaan werken. Toen heeft hij verteld van Purohiti werk is de laagste werk die het bestaat. Want je moet op aalmoes leven. En je moet de negatieve energie van zo'n heerser op jou nemen om te kunnen vernietigen door yagya. Dus hij wilde dat Purohit werk niet doen. Maar toen heeft Brahmaji tegen hem verteld van ja, luister eens. In deze dynastie, Raghuvanshi, zal de absolute waarheid Parbrahm manifesteren. Maar wanneer had hij niet gezegd. En daarom is Vasishtha Rishi de Kulguru van de Raghuvanshi geworden. En hij wist van Brahmaji dat deze Nirgun, Nirakar, Sagun, Sakar gaat worden. Of de absolute waarheid die men zegt dat hij geen vorm heeft. Maar wat bedoelen ze met die vorm en niet vorm? Nirgun betekent de 3 kwaliteiten van de 3 gunas. Tamagun, Rajagun, Satogun. Want Bhagwan is Vishuddha Sattva. Hij is boven de Nirgun. Dus hij is sowieso Nirgun en hij is ook Sagun. Sagun betekent hij heeft alle kwaliteiten, alle eigenschappen. Want als hij geen kwaliteiten en eigenschappen heeft, hoe gaat hij ons genade kunnen geven? Dus Bhagwan of Parbrahm, Parmeshwar, Paramatma heeft alle gunas, alle kwaliteiten, maar geen materiële kwaliteiten zoals mensen dat beweren. Ik heb hierachter in deze video enkele doha's en chopai geplaatst. Kijk wat Tulsidas zegt, hoe Tulsidas zich gedraagt, hoe nederig, wat Hanumanji zegt, wat Shivji, Parvati zeggen en andere toegewijden. Ik ga niet de hele Ramayana vertellen, maar neem de Ramayana tot jezelf en onder de begeleiding van Ram Bhakta. Jai Ram, Shri Ram, Jai Jai Ram. Hare Krishna. Bedankt voor je geduld en tijd. Tot de andere keer weer. Haribol.